Het is tongetje, 14 april. Dit is het Boppenslag Café. Mij Joen aan tafel, trainer van de Harkemasse Boys, Wiep Rodenhuis. De Maradona van de Woorden, Oebelus Kokker en de jinnige harkiet van het stel, Roel van der Meulen. En het publiek, dat binnen de voetballers van de C1 van de Trienwonen. En ik moet erbij zeggen, ze zitten nog in de beker. En boven dat heb ik nog een live verbinding met de Harkema. En daar is voor u verslagjouwer Jan-Vincent van Zuiden. Ja, of sneun altijd een drokte van belang hier op Sportpark de Bosk. Nou ik vol mooie meesten die hier aan de voetballimaten, de D1 van Harkemasse Boys en de D1 van Leek Rodenburg. En ik zal dadelijk praten met vastzitter Pieter Spinder. Zat onder oren over het succes van de topklasse en ik hoor de trainer Wiep Rodenhuis. Ja, dat dadelijk. Nou eerst achter de bar met de doelman van Harkemasse Boys, Jacob de Vries. Jacob, welkom. Ja, nou sneun, dan kan Harkemasse Boys hem definitief veilig spelen in de topklasse. Ja, zeg eens eerlijk, heeft er nou 4 verliespartijen op Riegen wel eens een beetje erin zitten? Nou, erin zitten net echt, want we speelden op zich wel goed. Alleen nog, we scoorden net. En we kregen 0 de goals, punten in 4 wedstrijden, Jacob. Ja, maar voor de winterstop heb ik een periode gehad, hebben we net goed spelen. En ja, toen kwam de ommekeer ik, dus ja, die kon net uitbloeien. Nee, heeft er geen moment erin zitten? Nou, net een moment, maar nee. Dus toch echt wel een beetje? Ja, als je verliest, dan neemt het zelfvertrouwen wat ouw. En ja, dat kon ik wel wat zien. Nou, de topklasse, het allerheegste amateurniveau. Is dit voor jou nou met de komst oorspronkelijk uit het betellen voetbal? Hij is de keeper West ook bij Sportclub Heerenveen. Voor de soort voetballers is dit een springplank naar de eerste divisie. Is de topklasse voor jou een eindstation? Of dreamt het ook nog wel eens een beetje van het betellen voetbal? Ja, nou, daar dream je van, maar nou, nee, die periode is wel wat best. Ik had heel goed naar de zin bij Harkema. En nou, maatschappelijk heb ik een leuke baan. Dus ja, wat mij betreft kan het hier wel bij bloeien. Dan kiest nog jaren bij de Harkemasse Boys. Als ik fit bloe, dan wil ik graag bloeien. Ja. Oké, nou zie je aan een plakje op ergens in het café. Je houdt u dan weer de mogelijkheid om te zien naar de sportieve hechtpunten van de Oude Wieken. Het sportnijs deze week is vanzelfs de eerste Europese turntitel van Epke Zonderland. Dat is leuk, hè? De Europese titel is hier, maar het gaat Epke maar om één ding. De Olympische dream. Maar is dat realistisch? Dat wordt heel lastig. Zo simpel moeten we het wel bekijken. Maar dat Epke het net is, waar komt Rilon dan op die heegste treden te staan? Nou, er komt gewoon iemand anders te staan. Dit is de reactie van trainer Daniel Klimbeler. Doet hij jedden dat ze bij Cambuur denken dat zijn pupil geen Olympisch goud helpt. Shit. De volleybalsters van Snit staan in de bekerfinale in Weert. Dit zeiden de volleybalsters nij in. We hebben echt genoten. Ik vond dat wij goed hebben gespeeld. Maar die reacties komen nou net echt oer een mooi vriend van de wedstrijd. Want de Snitser volleybalvrouwen willen finaal de zeel uitvagen. In no time zit het 3-0 voor Weert. De reactie van coach Petra Groenland is dan ook opmerkelijk. We hadden het onder controle. Controle of net, collega-coach Henk de Jong snapt er neert van. Ik weet zeker dat we net een topper. Dan naar Sportclub Heerenveen. Voorzitter Robert Veenstra onthulde Vlien Wieke in het Boppenslagcafé dat hij het nummer van Foppe de Haan in zijn contacten staan had. En dat het linnig, hij had hem ook bellen. Maar natuurlijk gaan wij maar Foppe bellen. Maar het is wel de vraag of Veenstra wel het goede nummer van Foppe had. Want Foppe zelf zei dat hij heel dol net bellen is. Volgens mij net echt. Het doet me wel eens blikken dat lang net elke nien het telefoonnummer had van de Haan. Bigelix, Fabian Hambuurtjen. Herstoot het nummer van Foppe? No. Gelukkig gaan wij vol het nummer van Foppe de Haan. Binnen er trouwens nog meer die wat zien Foppe zezen willen? Dan de groet maar één. En dat zullen we het doen. Heren van Harkemasse Boys, welkom hier in het Boppenslag Café. Ja, ik kijk ook maar Jacob de Vries oer van ja, hij hem er op een enig moment oer in zitten. Oebelen, hij staat er wel eens oer in zitten. Na 4 verliespartijen op Riegen, komt het wel goed? Nou ja, hoe meer wedstrijden dat ze verliezen natuurlijk, hoe lastiger het wordt. Dus ja, het weer naar de vierde wedstrijd, ben je wel met z'n allen op tafel gekomen. En toen weer het wel even, er moest er wel wat gebeuren. Ja, en wat wordt er dan zijn, Roel? Komt niemand weer dezelfde kant op. Trainingspraten de gebruikelijke clichés, maar je weet het zelf ook wel. Je voetbal, je wil goed, maar je pakt de punten net. En ja, dan is de wedstrijd, maar dat is de laatste in de ranglijst. En ja, dan maakt het er om. En ik ben blij dat we nou met 2 wonnen hadden en dat wil ik goed voorstellen voor dit seizoen. Ja, maar die 4 wedstrijden die je dan verliezen, hoe is dan de sfeer? Ik bedoel, wat doet dat met de sfeer binnen de spelersgroep? Ja, dat is, wij zijn op zich als team wel bij elkaar blijven. Dus dat weer op zich wel positief. Dus
En zo gauw dat ik bij een keer een wedstrijd zo'n winnen, dan weet ik hoe ik klaar was. Alleen nog, in die periode is het gewoon heel moeilijk en dan moet je het heen met je halen. Ja, een rotsfeer. Ja, rotsfeer heb ik ook net zeggen. Ik bedoel, van weekend kwam er al de meeste spelers die kerst al heel lang. En het is net leuk om te verliezen. Nee. Zo makkelijk is het. Nee, het wordt nou Wiep Rodenhuis de tweede trainer alweer. Mag ik het toch even bijzezen. Nou sneuren, Chin Hoek, dan wordt het die tweede wedstrijd, maar dan kun je hem dus definitief veilig spelen. En dan is de missie slagen, denk ik. Ja, dat zeg je helemaal goed. Dus, we zijn ermee begonnen 2 weken terug en we hebben nu 2 competitiewedstrijden, moeilijke competitiewedstrijden, winnend weten af te sluiten. Afgelopen week dan voor de beker ging iets moeizamer tegen Hoogeveen. Ja, het is een goede 2 weken geweest. Alleen ja, de eerstvolgende staat voor de deur en dan moet je het gewoon doen. En dan wordt verwacht dat Harkema van de nummer laatste hoek gaat winnen. Maar iedereen weet die langer in het voetbal meeloopt dat dat niet de gemakkelijkste potjes zijn. Dus Nee. wat dat betreft moet de focus daar echt op komen te liggen. Nou, dan zullen we dat aanstaan. Want dan laten we eerst even zien naar een oersjoch van het oude seizoen of het seizoen op nota in 1 minuut. Na een geweldig begin en een overwinning op IJsselmeervogels draaien de boys lang mooi in de subtop van de topklasse. Harkema's boys wordt roemd omzien opvallende voetbal en mooie goals. Er zit ijs misschien wel meer in dit seizoen, zij is het gevoel. En de boys worden zien als outsider van de titel. Jelwa is het seizoen weer bekend dat Henk de Jong de club verliet. En hij gaat onderslag bij Cambuur. Peter Meindersma is zijn opvolger. Hij wint 2 keer en speelt in een spectaculair duel met Fjouw League zijn Rijnsburgse boys. Meindersma maakt het seizoen aanmaatje en krijgt zelfs een contract van nog een jaar. Maar dan gaat het in een stuk minder. Uit 6 wedstrijden wordt met 1 punt hellen en Meindersma krijgt dingen. Wiep Rodenhuis is de opvolger. De boys winnen met 4-0 en met 3-0 van Genemuiden en Excelsior 31. Met dank aan het Wiep-effect binnen de boys nou zo goed als wis van nog een jaar in de topklasse. Ja, en een juichende Wiep Rodenhuis. Maar een ploeg die het 1 punt pakt uit de laatste 6 wedstrijden. Ja, wat voor ploeg tref je dan aan? Nou, ik moet zeggen, 2 weken terug ben ik begonnen. En alles was er aan de hand, behalve dat er een ploeg zat die in zak en as zat, hoor. Het eerste gesprek met de spelers was heel duidelijk van wat er hier ook gaat gebeuren en wie er ook voor de groep komt te staan. We gaan dit seizoen voor Harkema redden. Ja, dat is op zich een hele professionele inslag. En wat is het eerste wat zo die in heeft? Het eerste wat ik gedaan heb is praten met de spelersraad. Vervolgens een kennismaking maken met de groep. En we zijn gaan trainen en meer tijd was er niet. Ja. Je wordt aangenomen en de dag daarna dan moet je aan de slag. Ja. Oebele, wat is er verloren? Nou met de komst van Wiep Rodenhuis? Iedereen die Wiep kent, dat zal spelers van oorige clubs zeker beamen. Zeg maar. Hier zit er kwart op en hier is heel duidelijk. En dat is hij vanaf de eerste dag, had hij dat oerbegrachte En dat is wie nedig. Nou ja, dat blijkt nou wel. Ja, dat wie oors bijvoorbeeld roe als maar Peter Meindersma. Ja, nee, iedere trainer heeft zijn eigen oefenstof en zo. En de Meindersma die ook wat meer vreet en Wiep is iemand die er kwart op zit. En ik denk in deze periode die we nou gewoon aan 4 wedstrijden verlen. Ja, is het goed uitpakt dat Wiep het doen hem had. Ja, je mag gewoon een strenge meester nodig. Nou, misschien op dit moment wel even, misschien straks wel net meer, maar ik heb ervan uit dat het straks minder streng wordt. Oh ja, dat hoop is op. Maar ja, de aanstelling, ik bedoel, nog een paar wedstrijden, nog 4 wedstrijden dit seizoen, maar hoe komt het tak om seizoen? Ben je dan ook nog trainer van Harkema's boys? Nee, zoals de vlag er nu voor hangt, hebben we gewoon afgesproken dat we het seizoen afmaken. Maar zo is het wollen? Nou, ik zie... Ja of nee? Ik durf er niks van te zeggen, want je bent nu 2 weken bezig. En je hebt alleen maar gewonnen. Je moet ook gaan kijken van hoe reageert een vereniging, hoe reageert een groep op het moment dat je een partijtje gaat verliezen. En op basis van 2 weken een conclusie trekken vind ik veel te voorbarig. Ja? Ja. Maar 7-2. Ja, nee, maar goed. 0 doelpunten zin. Ja, nee, 8 voor. Ja, hartstikke prachtig. Tekenen dat contract. Ja, ik ben er heel blij mee. Maar die cijfers, daar moet je doorheen prikken. Want een seizoen is langer dan 2 weken. Maar stel het tak om hier net best. Waar is dan haar trainer van Harkema's boys? Ja, dat zou ik niet weten, joh. Dat zou je net weten. Nee. Nou, dan is het nooit tijd om naar de Harkema te gaan. Met de liveverbinding, daar is verslagjouwer Jan Vincent van Zuiden. Misschien weet hij het antwoord. Waar is tak om hier haar trainer bij Harkema's boys? Ja, dat is de grote vraag. Altijd Wiep Rodenhuis net is. Waar is dan de nieuwe haartrainer Takomir?
Wie doen we net? Wiep is buis kwam en we zijn er nog 1, 2, 3 weken, nog even helemaal niks. Er zijn wel wat sollicitaties al binnen. Wiep beschouw ik, dus, maar de wat vertrouwen hier. Het is wel een optie. Het is wel een optie dat Wiep Roden is bloed. Ja, zeker. En wat zijn de orenopties? Nou, die sollicitanten, daar kan ik nog mee praten. En ik weet dan precies hoe die meesten binnen er. Nee, nou is er onder oren Jan Bruin natuurlijk. Het is maar al wat ze naar de beloften komen bij Cambuur. Als dat net ook is, ja, dan zou hij een kandidaat wijzen, denk ik, of net? Jan had net, ik ga alles met Jan praten, maar ik denk net Jan is die trainer werd bij de boys net. Nee. Dat kun je al uitsluiten? Ja. Je hebt leert van de situatie met Peter Meijertsma toch net te vlug een beslissing te nemen? Ja, aldoende leert men, hè. Ja. Aldoende leert men. Ben je hem er al uit met Meijertsma? We zijn er nog net uit, maar we komen er wel uit mee. Ja, want hij moest je voort. Zijn contract moet dus ook gekocht worden. Ja, hoe zit dat nou? We komen er wel uit. Ja, je komt eruit en meer kinderen net te Nee, meer ook net te zeggen. Nee. Duidelijk, ja. Meijertsma, hij is dus voort. En voor Verhoorden nu trouwens wel even een waskoging. Hij won echt in de eerste 2 wedstrijden, hè? Ja, dat is dat, hè? Ja. Dat jouw gingeroos is voor de toekomst. Nee, maar dat heb je in het voetbal niet. Ik heb ooit een oud trainer gehad, Aad de Bal, maar iedereen die een beetje langer in het voetbal meeloopt, die kent hem. En die, bij Cambuur? Ja, die vertelde altijd mij, als je trainer wordt, dan hangen ze een pot met stront boven je hoofd. En er zijn altijd wel mensen bereid om die leeg te kieperen. Dus ja, dat is nou eenmaal de consequentie dat je trainer bent. Het kan meezitten en het kan tegenvallen. Ja, was het al letter als trainer nog onderslag of net, hobbelen? Dat is wel mijn ambitie, ja. Ja, serieus? Ja. Dan was ik wel die pot met stront door je heen heen. Ja. Moet niet nou. Succes bij Helly, dat is altijd goed. Ja, dat is exact. Nou, er is dit seizoen iets oors. Heel lang praat, een heel soort praat. De tandem, Oebelos Kokker, Martijn Barto. Ja, het lijkt soms wel dat je elkaar blien vinden kunnen. Hoe is dat eens ontstaan? Nou, ik denk dat we op het goede moment bij de club kwamen binnen. En dat we Fjouwer Hevelino. En de club die we gedegradeerd en nou, we hebben mijn naaie ploeg, de huwelijk bij zit. Ja, en toen Henk erbij kwam, ja, toen hebben we de zaak goed oppakt. Nou, het is vaak zo, als je balbezit hebt, dan het eerste wat je is waar is Barto? Nou ja, dat is het eerste wat we, ja, dat weer het eerste wat we van elkaar denken, ja. Ja, is dat zo ontstaan of is daarop traind? Nee, die klik die weer vanaf het begin. Vanaf de eerste training heen waar iets is, maar wat we elkaar gunnen kennen. En nou ja, dat heeft dus de laatste jaren wel aardig wat opleverd, denk ik. Ja, absoluut, want we hebben even een paar doelpunten op een ritje zetten. Laten we daar eerst even naar Sjen. ما عندهمش شكون يعلقوا فوق الغيطة البراهج ديال اليوم نو غيان في شي صوت لا بوبليسيتي مارادونا رجع مارادونا راه مارادونا رجع هذيك راه ولات بطاطا. Nou, dat wie onder oren een paar inticketjes. Wat wie de mooiste? Ik denk dit is de laatste zin. Die laatste. Ja, nou is Martijn Barto, als je nou eens krijgt ik van, die speelt nou takken hier van Cambuur. Ben je toch alles benaderen? Nee, ik ben verder net benaderen. Nog nooit door Cambuur? Nee. Heb je net vage interesse? Ja, het is wel eens vage interesse geweest. Onder andere kranten of via dit programma dan. Maar voor de rest net telefonisch of... Heeft nooit contact gehad met doe nog Alex Pama of nou misschien Gerard van der Belt? Nee. Nee. Vernuivert hij dat, Wiep? Ik zou ze nooit uit elkaar hellen, Barto's Kokker. Nee, je kan je niet voorstellen of er leven is na die twee. Maar goed, de toekomst zal uitwijzen wat de consequenties daarvoor zijn. Maar ja. Zo'n mooie package deal, we gewoon allebei naar Ljouwert. Ja, nou, ik denk niet dat ze daar in Harkema zo blij mee zullen zijn. Maar goed, ik ben wel zo als trainer zijn als je in de topklasse traint. En je kan hogerop. Vooral dit soort jongens met heel veel kwaliteit. En, ja, dan is het natuurlijk voortreffelijk om dat ook te ervaren. Maar goed, wat Hoebelen zegt, ze hebben er niet gebeld. Zolang ze niet bellen, zal er geen ruimte voor hem zijn, denk ik. Nee, en Do, Roel, want ook hij is natuurlijk wel al bij Grains voetballen. Ja, ik heb bij Grains een beetje van voetballen, maar ik ben Harkiet. Ik bedoel lekker, dit is mijn plafond en daar voetbal ik hartstikke lief, dus klaar. Ja. Maar de topklasse is die plafond? Dat is mijn plafond, dat weet ik van mezelf wel. Oké, nou laten we weer eventjes gaan naar de Harkema. Daar is nog altijd vastzitter Pieter Spinder, maar uw verslagjouwer Jan-Vincent Verzuiden. Jan-Vincent, zeg het maar.
Ja, wat is het? Wat gebeurt er tak om hier maar de selectie? Je zei het al, het zou net mooi wijzen voor Harkema's Boys dat Toebele Skokker voortgaat. Maar hoe lastig is het om de selectie bij elkaar te houden? Ja, valt bij mij. De verwachting als die in de topklasse is dat toch spelers bij die wij hebben. Want ja, zoveel aandacht en dat mag je gunnen, dat is in de maatschappij ik zo. Als je getalenteerd bent en als je een goed stukje karakter, dan kies ik steeds hoger op. Is het in de verzorging of is het in het bedrijfsleven? Dan ga ik hoger op en dat is in voetbal in niks. En wie hebben straks de boys bij, dus wie hebben wel leger bij. En zeg je wie kan weer ik wel wij halen. Dus, Hoe bot merk je hem dat er nou, in vergelijking met de haatklasse vroeger, dat er nou naar de topklasse, dat er nog meer naar hem zien wordt? Ja, nou ja, dat is meer vragen naar de voetballers, maar dat is meer omdat we zoveel kwaliteit hebben natuurlijk. Hè. We hebben heel goed scout. En hoeveel ben je maar de selectie voor Takom hier? Nou, we hebben er nog 4 nee bij. Er gaan zo'n voortleuk. Nou, er komen nog een paar bij nog. Kun je nog wat namen nemen? Nee, weet ik niet. Ja, nou, je weet het misschien wel, maar je wordt het niet zeggen. Weet ik nee. Nou, laten we het erop horen. Erop horen, maar wat moet er in ieder geval nog bij? Er komt nog een spits bij en er komt nog een achter. Er komt er ook een bij. Ja, want Barto is wel een aderleting, hè? Ja, Barto is jou die topscorer van de hoofdklasse en de topklasse natuurlijk. En die zullen wel missen. Dus een echte topspits. Die zullen er nog wel bij komen, Matten, bij Harkema's Boys. Ja, dat is direct wel duidelijk, hè, Wiep. Ik bedoel, het Bart of Fortgit, die jongens natuurlijk altijd zit garant tussen de 15 en de 20 doelpunten. Dan moet aan zijn topper voorbij komen. Ja, en dan is nog maar de vraag of hij datgene kan brengen wat Barto brengt. Hè? En hoe is de klik met de mensen om hem heen? Past hij bij de Harkema? Nou ja, dat zijn allemaal van die basisvoorwaarden waar zo iemand aan moet voldoen. En ja, dat is moeilijk. Het is een van de moeilijkste opgaves volgens mij voor de mensen van Harkema om een goede vervanger voor hem te vinden. Want iedereen zoekt een goede spits. Ja, Roel, praat je hem daar onderling een soort over? Van hoe komt de selectie de Takamseizoen uit te zien? Nou, wie had er net heel vol maar het is wel duidelijk dat we een spits hebben. Maar ze zijn ik al dat ze een centraal verdediger moet hebben. Want Matt Dijkstra gaat ik voor. En ik vind Matt in dit seizoen een van de allerbeste dit seizoen. Dus daar moet ik een heel goede vervanger voor hebben. Maar zit er wel eens door in? Dat ze 9 spelers. Ja. Nou, als je het een auto, je hebt het elke keer wegvallen kunnen krijgen. Dus dat ze volgend jaar dan ook wel weer. Ja. Dus je dan een paar doelpunten van Dijn zit ik een paar in tickets te zien. Deze bijvoorbeeld. Maar van dat ding wel weer, dat komt wel weer goed. Ja, dat komt wel weer goed. Ja, maar Oorsma staat misschien wel in de spits, Oebelen. Ken ik. Ja, misschien wel. Roel zei dat ken ik, maar dat is net die vakker, hè? Nee, Lauwe net. Lauwe net, want? Dat is net mijn positie. Nee. Denk ik. Nou ben er wel een paar nieuwe jongens binnen de bijkamer. Onder andere ik die pannenkoek. Ik ben van naam kwijt, maar ik vind het wel een mooie achternaam. Maar Marcel Pannenkoek. Ja. Maar dat is echt meer een concurrent. Dat is meer een noem het zien, jongen. Ja, deze scouting is een beetje mis met denk ik. Ja. Nou ja. Dat bent bleken. Misschien dat die jongen ook wel in de spits kan voetballen. Dus ja, we zeggen het wel. Ah ja, nou goed. Hey, trouwens, Roel, is de belangstelling voor je hem nou echt ta naam? Zond je hem nou in de topklasse voetballen? De belangstelling voor spelers? Want het is misschien wel de ideale. Nou, clubs. Nou, maar ik betellen voetbal. Maar het is misschien wel de ideale springplank naar de eerste divisie. Ik denk dat ze daarvoor de topklasse in werking steld hadden. Dus die voetbal is elke week het zien de beste amateurclubs van heel Nederland. Dus misschien is het wel een springplank, maar misschien is het ook wel een plankje naar beneden. Dat spelers die in de eerste divisie spelen, die gaan dan weer naar de topklasse toe. Ja. Maar ja, de belangstelling, ja, dat is nou zelf ook wel met Matt Dijkstra en Barto. Die gaan weer naar boven toe. En er zijn mensen die in de eerste en in de eredivisie spelen, die zullen naar beneden te gaan. En is het nou ook speciaal voor die? Want ik bedoel, dat is de enige harakiet in de selectie. Van ja, dan is die hele groei van de club heeft misschien wel een beetje mij maken. Hoe speciaal is dat voor die? Nou, ik vind het wel hartstikke mooi dat het als harakiet in Harkema's Boys iemand spelen. We gaan vartier weer de orde er nog bij Alwin Kooistra. Die is de orde nemen we hem altijd. En ze zullen vast niet leuk vinden dat ik het zeg, maar dat kan me niks schelen. We er wel uit. Dat kan me niks schelen. Maar die weer de vartien bij en nou ben ik de enigste. En ik hoop dat er vanuit de jeugd of ergens oors waar ik kom weer nog een harakiet erbij kan krijgen. Maar dat is natuurlijk wel een stukje erkenning voor de supporters en van alles eromheen. Ja, komen er wat meer harakieten, komen die erom? Nou ja, dat is wel leuk zeg, maar dat D1 ploegje, dat je ook nog trainingen, er zitten wel heel veel leuke voetballers bij, ja. Maar dan maken we nog wel een periode wat zien. Oké, maar wat Jim onbelangrijk is de topklasse wel een succes? Ja, zeker weten. De voetbal is elke week een hele goede voetballers, dus we moeten elke week aan de bak. Ja, en daar wil je zelf ook beter van? Ja, tuurlijk. Oké, nou we gaan nog een keer naar de Harkema. Daar is nog altijd Pieter Spinder, impeteer mooi Jan-Vincent van Zuiden. Ja, die ene ploegje werd Roel van der Meulen het Krekkorriet. Die ben je krijgt voortgaan, die spelen Joentje in Leek Rodenburg. Dus Roel opzitten, ze beginnen direct. Maar dat terzijde, we gaan terug naar Pieter Spinder. Want die topklasse, wat had het je hem nou opsmieten? Volle meer toeschouwers.
meer media-aandacht. Ja, het is volle hoger niveau. Echt, het is echt niet een zaterdagmiddags. Ja, meer toeschouwers, maar wordt 20% minder omzet in de kantine. Dus we kregen wat oren toeschouwers, denk ik. Die drinken wat erover, maar die oren toeschouwers drinken wat minder. Dat is wel heel veranderd, wel opmerkelijk in principe. Volle meer mensen en minder omzet in de kantine. Ja, en financieel dan, want die tv-heel, die ben je eigenlijk toch een beetje misroen. Hoe zit het financieel? Ja, financieel dan best meer reiskosten kwijt. Ja, we hebben wel waarom met de toeschouwers. Dan hebben we rolboring. Nou, dan hopen we dat met 1 of 2 jaar dat de begroting met 50.000 omhoog krijgen terug die rolboring. Ja, maar er zit nog meer in? Ja, er zit meer in. Ja. Wie ziet nog niet het plafond, maar nou met de rolboring dan krijgen we wat meer van. Maar het is altijd op politie letten. Wie moet er goed om denken om zijn. Ja, je moet er goed om denken. Ja, dan is natuurlijk wel nog wel de vraag. Spakenburg, FCO, die zijn. Wij willen ooit wel nooit betellen voetbal. Je hebt in het verleden al terugkimuleren. Ik weet net dat het bij Harkema's Boys wat terug gaat. Is dat bij hem nog altijd zo? Ja, bloed zo. Wie het realistisch is, een plakje voor jou en heel 1000 mensen. Dan kan je nooit 1 miljoen begroting krijgen natuurlijk. Dat is gewoon realistisch wezen, kan er. Je betellen voetbal op Harkema. Ik ben benieuwd. Hoebelen, Roel, wat zoen je van Fine? Betellen voetbal op Harkema? Ja, heren, zeg het maar. Zoen je hem ooit eens een keer met Harkema's Boys het betellen voetbal in willen? Ja, de kerst wel willen, maar wat Pieter zei, het gelijk in, dat is niet realistisch. Dus een plakje van 4000 mensen in Harkema, dat kerst denk ik net. Bij Telstar komen we er 1 keer in de 14 dagen maar 1800. Ja, inderdaad. Ja, maar dat willen. Nou ja, goed. Ja. Ik beantwoord het zelf maar. Ik bedoel, het zou toch mooi zijn om Harkema aan de betellen voetbal in te gaan. Het gaat om de sponsoren en om de financiële draagkracht. Woon je op een plek van 4000 of van 20.000, maar er moeten sponsoren zijn die de zaak willen trekken. Ja, en dat bepaalt of je wel of niet die stap kan maken. Dus, maar heeft u de papieren voor betellen voetbal? Ik mag mooi als assistent in betaalvoetbal. Maar laat mij maar mooi bij de VNN werken, dat is prima zo. Oké, nou nog even een vraag, want nog 4 wedstrijden in IJs, hè, en dan zit de competitie erop. Nou is dit weekend de ongelofelijke topper IJsselmeervogels Spakenburg. Waar wordt de kampioen in de topklasse? IJsselmeervogels. IJsselmeervogels? Ik denk Spakenburg. Spakenburg? Ja, zo de restlag. IJsselmeervogels? Ja, jij hebt voor beide ploegen wonen, hè? Toch? Van Spakenburg net. Nee, Spakenburg net? Vakken verlen? Maar IJsselmeervogels? Nee, Nieke Liek en Nieke verlen. Oké. Twakken van IJsselmeervogels. Twakken van IJsselmeervogels. Maar toch zei zo dus... Wat zei Spakenburg kampioen en Twakker IJsselmeervogels. Nou, ik ben heel benieuwd. Heren, Tiegertank voor je komst naar de studio. En Safir, meer sport, Takomanje. Dan onder andere een verslag van de wedstrijd van Cambuur Chin RKC. En verder ook nog basketbal en hutfietsen, de woordenklassieker. Dat Oliët Manje. Waar weet ons dan hoe dan ook nog een hele gezellige jongen. Dag. Bedankt. Bedankt, hè. Ja.